Tineke en Rijn Horjes uit Ede, oorspronkelijk van Bolzert, vieren vakantie op het Frieske wetter. Voordat ze naar het scootjesielen gaan, willen ze nog even de wc leegje bij het eiland bij Heeg. Daar komt dan krekt het scootje de hele mannen bij, onderwijs naar de wedstrijd. Ik denk dat ik wel 100 keer van langs. We varen verder en ik zie dat er wat wien krijgt. En ik krijg nog wat wien. Ik denk, maar en mijn vrouw begint ook, komt dit wel goed draaien? En ik zei, ik weet het niet. Dus ik probeerde mijn slagjes om heen te draaien. Maar ja, dat wien de laatste paar seconden. En de jongen voorop op de spriet, die ziet er raar in de skipper. En vlokken van liet hem vallen, weet ik het al hier. Maar die hield het net in de gaten, want die wien dan maar achter de grutshuil. Op de achterdek nog wat een wuiven, nou een vallenskip, weet ik het al hier. Dat wordt eigenlijk net opletten, behalve die jongen voorop. Nou, net weet boem. Ja, dan komt er even wat raar rijversjel, dan komt hij achter de vakboy. De vakkenist denkt van, wij hebben voorrang, wij zijn een wedstrijdskoetje, wij moeten naar de wedstrijd en zulke dingen. Nou ja, het zal al je wel, ik ga net zo vol zijn. Skipper Berend Mink wil net reageren. Volgens de wetterpolitie is het een duidelijke zaak. Nou, als we kijken naar de vaarregels, dan had het scootje aan het andere vaartuig voorrang moeten verlenen. Die had uit moeten wijken. Dat andere schip is een groot schip. Weliswaar net, 21 meter, dat is een groot vaartuig. En de scootje was het zeilen, en die moet dan uitwijken voor het grote vaartuig. Er is geen proces verbaal opmaken omdat de skeer afvalt. Wat biedt meer steekt nou, dat er net even contact opgenomen is. Dat we even sorry zijn, dat we elkaar even een haai hebben van verdamme, dat is dus ontkomen, maar weet ik het. Hij wil net, ik wil net, wie wil dit, je meest toch? Ik heb nog nooit een ervaring gehad, nou dit. Dat je ziet het.